Ja, dit is voor onderweg. We zijn de man met de nummer. Oh, dat is de Maxi Cosi van vroeger. Ja, precies. Nou weet ik weer hier woont. Kijk, dit is het poppenhoes van Mr. Bean. Ja. Ja. Teddy. Ja. Oh, geweldig. En wie maakt ze dan het leeg aan? Het hoeft nou niet, maar... Het voorzeg hebben we niet aangesloten, maar dat zit achter, zit er helemaal in, ja. Kijk. Oh, oké. Ja. Het is, ja. Maar waar je geen plaat, ik heb toch nog een hele veranda bij gemaakt. Maar dit wordt meesterwerk. Allemaal één voor één. Eén voor één. Zo zie je de hurkjes uit. Dus tegen de dakpannen. Ja. Maar die hebben, dit is gezellig. Dit is een gezellig Ja, clubje. maar daar zitten de meesten in vandaag maar vroeger. Dat is van de dochter allemaal. Die hebben we allemaal bewaard. Ja. Ronnie, is er nou nog een pop die was tegen vroeger mij? Nee, Nee? die zijn achtergebleven in de oorlogsjaren in Frieslandje. Dus vroeger zijn we in Friesland geëvacueerd geweest. Hè? En daar zijn die achtergebleven van ons mam, die had rugzakjes gemaakt. En daar zaten die in. Ja, die hebben die zijn overgebleven daar. Wie oud was ze toen? Ik ben er 5 jaar geworden, want ik heb het versje wat ze mij daar hebben gemaakt nog in de poesjealm staan. Oh. Ja, en heel fijn, want ons mam koos het gewoon uit de kop nog. De wow. Ik ook, ja. Dus het printje is mee teruggekomen, maar de poppen niet. Nee. Wie kent dat? De poesiealbum, daar hebben ze misschien wel met teruggegeven. En daar is toen dat versje gaan zien wat ze me gemaakt hebben, omdat ik 5 jaar ben geworden daar. Maar helaas, alles weggekomen in die oorlogsjaren. Oh. Ja, want voor je ook Gilbert Poppen en samen en ons mama die in een rugzak zitten. Dus dat wordt eigenlijk vergelijkbaar met die. Ja. Misschien wat klein dan. Het zijn die soorten. Celluloidpoppen zijn die vallen. Als die leeg kregen op het doel, gewoon hoe de Die beer, wat daar zit, Ja, hè. ik word net aan het kijken. Die had al En wat wat meegemaakt. daar gehaald is. Onze Peter keek altijd naar Barendje Beer op de televisie, toen was het in de tijd. En die had hier zo'n beer. En is die de hele stad afgeweest. En die had er gekocht, wie? Die had die winkel, die was er weggegaan, de speelgoedwinkel. En ze die twee Bingen. gesproken. In Remeun? In Remeun. Daar had er die beer uitgehaald. Oh. Ja, ik had dus behalve de aap, die ik net al benoemde, had ik ook nog een beer. En deze is er ook net zo, die is ook wat hoog kwijt geraakt, ja. Die stond van die straat in dat winkeltje links. Dan moest je toch ook nog weten, dat winkeltje links. Nee, Dat want was een speelgoedwinkel. Hoeveel jaren is dat? ja, maar nog ik ben niet meer weg? van de Venloose kant, hè. Oh ja, nee. Nou, dat nou ook wel niet, maar... Daar was het van. ik vind het wel... hebben we nou alle poppen al gezien? Ja, nu wel gelukkig. Ja, ik heb er niet meer. Bino? Ja, Of heeft ze nog een verrassing? nee, maar we hebben nog, die spaarden op poppenwagens, maar uit de jaren 50. Maar dat hoeft ze niet te zeggen, want we weten niet over die moeten laten. Over het achter een jury gezegd. In het puinhuis, Tuinhuis. Oh, er zei ze eerst puinhuis, maar het is een tuinhuis. Tuinhuisje. Ja. Nee, dat kan niet Dat allemaal in zijn alle- huis. dat Ik heb zijn die alle al poppenwagens. zat geweest en zo, maar dat ik... nee. Maar ik vind het wel leuk dat... heeft ze nog andere hobby's? Nee, hè. Alleen Ja, wat heb ik aan hobby's? Je hebt wat zo dat ik me niet verveel. Zo'n hobby's heb ik wel nog. En dich? Ik heb de tuin en houtwerk. Alles wat met hout te maken heeft. Wat heeft ze vroeger gedaan, toen ze nog Ik werkte? ben manager bij Van der Heijden geweest. Van der Heijden. Welk, is dat een... Een bliksembeveiligingbedrijf. Oh! Oké. En ik heb ik ben manager in Zuidwest-Nederland en in België. Leuk werk? Heel leuk Ja? werk, heel leuke collega's, fantastisch werk. Ja, ik ben... Maar wel snel afgeleid. No. Wat noemt ze dat? Nee, het is prima Maar zo. nooit eerder gemaakt dat grapje?
Ja. Hey, Het wordt niet de eerste keer, maar... alles weer. Maar dus, Maar normaal heb ik er een antwoord op, maar dat zeg ik nu niet. wieso? Wieso? Ken dat niet door de beugel? Nou, voor zo'n vulpdak, heb geen hoogtevrees en zo. Hè. Als ik wiet ben, dan prima. En voor zo'n vulpdak, dan kost het wel in de ramen kijken. Maar dan, of zo door mijn kerk toe en de keek zo in een flat of op het terras. En dan zoek ze wel eens wat. Ja, af en toe, maar goed, dat is later wordt het afgelopen. Wie gedaan, ja, want, ja, toen zat ik niet meer op het dak. Oh, ik dacht de oorgen wordt er wat minder. Oh, dat is zo. Ja, bliksemafleider, installateur. Ja, Ja. Nee, maar want ik heb dat wel eens gezien wie ze dat bij een kerk doen. Hè. Ja. Maar dat is wel even onderweg. Hè. Ja. Ik heb voor bijna alle kerken, ik zou maar zeggen 70% van de kerken in Limburg hebben van beveiligd. Ja, dus voor in de tijd, ik ben eigenlijk van projectleider naar manager gegaan. Okay. Maar hoe was wie het is om op een dak te zitten op ik deed dat grote keer. hoogte? Ja, ik deed het keer. Fantastisch werk, fantastisch werk. Dick zei het, als we er later niet meer zien, dan giet dat naar de kinderen. Ja. Dat heb je al afgesproken, zo? Nee, maar mijn dochter die vindt dat geweldig, joh, dat komt niet meer aan. Dat hoef ik niet bang voor. Oh, wat fijn. Ja. Want voor hetzelfde geld zou je de kinderen er niks om geven en dan... Ja, dat wel, dat vind ik wel fijn. Leuk. Ja. Leuk. Ja, dat komt niet meer aan. Zeker. Kreeg je, weten de mensen hier in het dorp, in Jemame eigenlijk wel, dat er een poppenmuseum is? Nou, we zijn altijd heel school geweest erin bereiken. Nee, maar die weten dat niet en die weten wat dat is. Ja, de vorige weken zijn niet geweest, hij de net naar boven heeft er die laten zien. Ja, die vrouw die schrok een beetje. die schrok zich kapot. Waarvan? Ja, wat je zoog. Omdat het zoveel was. kapot van, hè. Oh, ja. Vond je het fijn? Maar staat er nooit eens iemand voor de deur met een pop waar wat aan mankeert? Zo van, Ja. kent ze dit oplossen, kent ze dit maken? Ze kregen af en toe wel een pop die we maken. Dan maken we die. Of een Maak poppenwerkers die kopen voor Oh, een dat hebben schot. we nu pas gedaan. Hebben we nu Dat ook pas poppenwegens gedaan. geonger. Hij zei tegen mij, wie kent ze dich dat ding? Nu koop ik ze, had ze binnen binnen moeten gaan, had ze het gezien. En dan zei er, nou dat is voor de schot. Nou daar, nee, een keer zei er, weet je wat? Ik doe hem dicht toch wel uit de Rijn rijden en de knappen voor hem op. Want ik zie toch dat ze hem fijn vindt. Dat hebben we opgeknapt, dan kunnen ze gaan niet meer terug zo fijn. Dat is werkelijk nu. Ja, nu. Maar die is weer teruggegaan naar de... Nee. Nee, dat staat onder in de kamer, staat Ik dat. in de kamer nu. Maar die gaat nog terug naar de... Dat heb ik gekocht voor 20 euro, Allah. Daarom Zie je zit niks toch. weg. Je gaat niks Ja, weg. Dat zei ze al, joh. Nee. Dat zei ze al, er gaat niks weg. Die twee... Poppen. ja, wat zien het zien geen baby's, hè? Daar hebben ze te Ja, veel hoor voor, baby, hè? Ja. Maar die ging die nog knippen? De hoor... Ja, die kreeg ik fijn door geknipt en dan kreeg ik fijn kleedjes aan. Maakt ze die ook zelf, die kleedjes? Zat, ja, ik heb er wel doorgemaakt. Die babybagsjes heb ik allemaal zelf gemaakt. Ja. Ja. Geweldig. Ja. Waar ben ze nou... zit er einde bij de extra speciaal voor dich is? Het hoeft niet de moeiste te zien, het hoeft niet de duurste te zien. Ja. Maar zit er misschien wel vanwege het verhaal wat erbij huurt? Ja, één heb ik wel met een verhaal, maar ja, dat durf ik niet te zeggen hoor. Dat was wel heel zielig, maar nee. Maar die vind ik toch wel, ja, ook wel. Dat kunt me niet meer zijn. Die is wel heel... Er is een heel verhaal achter. Maar zonder dat ze het verhaal vertelt, mogen we wel weten welke pop het is? Ik laat het zien, maar je moet niet weten waarom en wie en waar. Nee. Ik ben eigenaresse van die eigen verhalen, hè? Dus... Maar even goed kijken, want je zit er nog meer, hè. Daar zit ze. Die met dat roze aan. Achter de hoek. Met dat roze hier. Ja. Is ook wel het is net een engelke, hè? Straalt een hoop vredigheid uit en vreugde. Dus toch best een extra junior. Ja, kun je ook niet meer zijn. Nee. Ik vind zelf, dit eronder stiet vind ik ook, en daarachterdoor. Daarachter? Is dat een jungske of een mechje? Dat is ook een heel ja. Die.
Dat is een echte schildpadpop. Maar is het een jongske of een meisje? Meisje. Meestal zijn het meisjes. Waarom zijn dat altijd meisjes, die poppen? Ja, dat wil ik niet. Ik heb ook, ik heb er wel een met de jongens. Nee, dat zijn allemaal meisjes, ja. Allemaal. En nu is het Dolf de Weerwolf aan het maken. Oh, dat is iets van deze tijd. Ja, die is er nu allemaal die hurkjes aan het inprikken, maar dat doen nog 2, 3 maanden voordat het zo weer is. Want, tot slot, ik weet niet, wie lang duurt ze erover voordat zo'n gans kepke hoorkloor is? Ja, toch een ettelijke uren. Want ja, die moest denken, zo Daar. eerder, die hurkens ligt ze zo op de kop. En die nool, die pikt ze dan gewoon doorin. En dan zitten die hurkens wel in de kop. Ja, dat is toch wel veel.